Op het gebied van houtboren, er is nog wat te kiezen. En dat kiezen, dat deed ik vroeger niet zoveel. Ik had een slangenboor of een speedboor. En daar deed ik gewoon alles mee. Maar er zijn natuurlijk heel veel meer keuzes. En daar was ik eigenlijk wel nieuwsgierig naar. En langzamerhand heb ik op het gebied van 18 mm dikte heb ik verschillende boren gekocht. Soms gewoon uit pure nieuwsgierigheid wat nou het verschil is. Ik wil dat wel eens een keertje weten. En dan, dat staat er niet bij of je een houtboor van 18 mm spiraal als ijzerboor of als houtboor. Wat het verschil is, ja, hij heeft dan een puntje, dus het is meer voor hout geschikt. Maar ik wil wel eens weten of dat de moeite waard is om dat allemaal te kopen. Maar ondertussen heb je wel een hele investering gedaan. Ik ga de dingen opnoemen die ik denk dat er voor- en nadelen zijn. En ik ga verschillende... Ik heb op de Vornsterboor heb ik ook 3 soorten. 4 geloof ik zelfs. En nou, de ene en de andere, dat maakt nog wel wat uit. En... er zijn op YouTube wel meer mensen die daar aandacht aan schenken. En daardoor kwam ik wel op het idee om dit ook te gaan doen. En had op het gebied van Vornsterboor waren er 3 soorten. Dat was een gladde en een zaagtand op de kant. En een golfjes zaagtand. En dat was de meest geschikte eigenlijk, die golfjes. Die ben ik op zoek gegaan naar die golf Vornsterboor. Maar die was in Nederland volgens mij helemaal niet te krijgen. Dus dat moet je naar Amerika. Dan koop je gelijk een hele serie. Dan ben je gelijk over de 100 euro kwijt. Dus, nou ja, dat wil ik dan ook weer niet. Dan gaan we hier kijken en proeven wat we hier hebben. Ik heb als laatste... heb ik een Famach Vornsterboor gekocht. Ik zie totaal niet die golfjes terug. Dus nou ja, dan gaan we het hiermee doen. Goed, dan begint hier mijn verhaal. De goedkoopste en de meest voor de hand liggende boor is een speedboor. En dat zijn platte boren waar je vrij grote gaten mee kan boren op een makkelijke manier. Maar die hebben één nadeel. Als je 2 gaten naast elkaar boort en hij schiet in dat andere gat, dat hij dan kan haken. En dat laat ik expres deze boor zien. Want die is hier getordeerd. En dat komt omdat ik in dat andere gat schoot en mijn boormachine uit mijn handen sloeg. En zo hard dat die hele boor getordeerd was. Dat zie je hier. Dus let op. Dan hebben we, tenminste, dat gebruikte ik altijd, een slangenboor. Wat ik vroeger een slingerslangenboor noemde, omdat ik dat ooit eens van mijn leraar op de LTS gehoord, dat een slingerboor, maar dat heet officieel een slangenboor. Die heb je ook in 2 soorten, dat dat puntje een schroefdraad heeft of niet. En ik zou het wel aanraden om met zo'n schroefdraad te nemen, want die trekt namelijk in het hout en dat scheelt je kracht. En want tegenwoordig kan je met een accutolletje, met een sterke accutol, kan je er al mee boren. En vroeger kon dat helemaal niet. Moest je altijd een boormachine hebben. Maar dit voert redelijk zijn krullen af. En hij is overal even breed dat je dus een mal kan maken waar die lekker doorheen kan. Dat is handig. En ze zijn niet zo verschrikkelijk duur. Redelijk van prijs. Dan hebben we natuurlijk de ijzerboor. De gewone ijzerboor, deze is een kobold. Die is vrij duur. Hoeft niet altijd, maar ik merk toch wel dat wel scheelt. Of ik een kobold boor heb. Maar ik heb een stelletje tot 13 mm doorsneden. En dat stelletje kostte me wel 200 euro. Dus dat moet je ervoor over hebben. Ik heb houten spiraalboren. Waar zo'n puntje aan zit en waar dus ook, ja, voor hout bestemd. Dat puntje is gemakkelijk als je met een priem voorpriemt. Dan kan je het gaatje makkelijk terugvinden en dan kan je lekker boren.
Dus dat kan voor precisiewerk is dat wel lekker. Ik heb dat in mijn enthousiasme een eentje, zo'n houtspiraalboor van 18 mm gekocht. Dus ook niet goedkoop hoor, ik weet niet meer hoeveel dat die was. En die kan je ook in zo'n mal heel goed gebruiken, omdat die overal even dik is. Dus goed kan glijden in een pijpje of zo. Of een gat dat voorgeboord is. En hij voert zijn krullen heel goed af. Dat is een heel groot voordeel. Maar ik weet nou eigenlijk niet zo goed of deze nou lekkerder boort als die slangenboor. Dat gevoel heb ik wel. Dat deze... hij is natuurlijk vrij scherp. En die slangenboor die kan oud zijn dat ik dat niet goed heb gevoeld. Maar daar... Ja, met slangenboor kom je er ook. En als je er geld voor over hebt, kom je met deze kom je er ook. Maar er veel verschil zit er volgens mij niet in. Nou, en wat hebben we nog meer op dit gebied tot hier? Dan komen we op de Forensterboor. Kijk, en dan hebben we eerst een goedkoop kistje gekocht met de verschillende maten Forensterboor. Die bij HBM-machines... En als je ze stuk voor stuk koopt, dan ben je gewoon een stuk duurder uit. Maar ik merk van deze, vooral in die heb ik niet, geen 18 mm heb ik weer niet. Dat, deze is 20. En dan zou je toch weer apart moeten kopen. Nou, dat heb ik ook gedaan. Dan koop ik weer Forensterboor erbij. Die haast net zo duur is als deze hele serie bij elkaar. Maar deze, die wil zijn krullen niet afvoeren. Dus die moet je iedere keer lossen. En hier zit een prop krul tussen of afval dat iedere keer eruit gepoetst moet worden. Dus dat is... En nou heb ik een Forensterboor die het dichtst in de buurt komt. Die heeft ook zo'n structuur. Daar zou ik moeten uitproberen hoe die zijn krullen afvoert. En hij is dan vlak met één haakje eraan. Één zaagtandje. En je hebt ze ook met meerdere zaagtandjes. Die gaan wat steviger, dan kan je wat sneller boren. Maar die zijn niet zo precies. Dus deze heeft gelijk contact over het hele gat, dus die zijn preciezer. Maar die branden eerder. Dus ga je te hard, dan gaat die verbranden. En dat heb ik al meegemaakt met deze. Ik zie hier een zwarte rand aan zitten. En dan, ik weet niet of dat te zien is. Ik zal dit eens even weghalen. Ik heb een witte ondergrond. Zo. En hier zit een hele zwarte rand. Dat betekent dat hij verbrand is. Ik ben te hard gegaan. Die zijn nog redelijk van prijs. Maar als je hebt nog twee andere soorten. En dat is de Famag. Die heb ik pas nieuw gekocht, dat moet ik nog uitproberen. Dat heeft een zaagtand met gleufjes nog een keer erbij voor de afvoer van de krul, denk ik. Die moet ik dan uitproberen. En heb ik gelijk een verlengstuk bij gekocht. Want ik wil diepere gaten misschien ook wel eens doen. En je hebt een Zoboboor, dat is van Vestool volgens mij. Die voert zijn krullen wel heel erg goed af, maar als je een diep gat hebt, dan gaat dat om die schacht heen zitten en dan boort hij zich hartstikke vast. Als je een diep gat hebt. Dus je moet met iedere keer dat je een stukje geboord hebt eruit halen dat die krul weggaat. Want hij voert hem hier wel af, maar hij blijft hier omheen zitten. Dus ik krijg één grote pomp. En ik krijg hem er nooit meer uit hoor, ook niet achteruit. En dat kan wel bij een slangenboor. Want zit hij vast, je draait achteruit en dan komt hij eruit. Maar deze niet hoor. Dan zou je dat stuk wat je geboord hebt helemaal kapot moeten zagen. Dat je hem er weer uit kon krijgen. Dat heb ik een keer gehad. En deze heeft ook een verlengstuk. Die je er zo in kan draaien. Deze is de duurste. Nou die kost zo... De boor alleen al kost zo tussen de 50 en 60 euro. Dat vind ik een hele dure boor. En hij boort goed. En hij heeft in het midden een soort spijkertje, een soort p-
pin, die kan je in verschillende lengtes kopen. Die kan lang zijn en dan zie je ook wel voorbeelden van Vestool. Dan laten ze dat zien dat je schuin kan boren. Dat die pin het midden van het gat opzoekt. Ja, heel handig. Komt nooit voor, maar goed. Heel handig. En die ik nou als laatste gekocht heb, heb ik een verlengstuk. En er zit hier één bus schroefjes en dan kan je hem zo... Als je verschillende FAMAG boren hebt, dan heb je één verlengstuk, heb je natuurlijk genoeg aan. En nou, dat lijkt me een hele goede boor als ik dat zo zie, maar ik heb hem nog niet geprobeerd. Dus, heel verhaal over boren. Ik ga denk een stukje proefdraaien, dan neem ik dat op. En dan probeer ik over te komen van... Wat nou het probleem is. Ik denk dat ik begin met die spiraalboor en de slangenboor. Dat verschil wil ik eens laten zien. En kijken hoeveel kracht ik daarvoor nodig heb. En dat doe ik in 40 mm multiplex plaat. Dat is het moeilijkste boren. Kijk, gewoon hout, dat lukt altijd wel. Maar dat multiplex plaat, dat is, ja, ik weet niet, dat is weerbarstig. En ik wil die verschillende vornsterboren wil ik wel in de kolomboor laten zien. En eventueel uit de hand met mijn accutolletje, want dat moet ook kunnen met een lekkere stevige accutol, moet je daar ook mee kunnen boren. Stukje plaat. Ook in mijn mal. En dan ga ik een stukje... Niet helemaal zitten. Nee, wacht even. Ik doe het met mijn boormachine, want de accutol is een beetje te licht ervoor, voor zo'n klus, vind ik nog steeds. En ik heb nu een accutol van 14,4 watt, je hebt ze tegenwoordig ook van 18. Misschien moet ik het eens proberen gelijk met deze. Dan kan ik dat ook... Zo, hij staat op langzaam, dat zou ik zeker aanraden. En dan gaan we eens even kijken hoe dat boort. Nou, hij trekt hem niet erin. Dan ga ik toch wel even met mijn boormachine. Het kan ook zijn dat deze boor een beetje oud is. Dat hij niet meer zo scherp is en dat schroefdraad niet helemaal. Dat zou heel goed kunnen. Gaat het op langzaam draaien. Ik moet er behoorlijk aan trekken. Ik zal hem eens hoog zetten. Misschien scheelt dat. Nou, ik moet hard duwen. Misschien met een nieuwe boor dat het iets beter gaat, maar ik moet hard duwen. Ik ga eens met die spiraalboor doen. Die houtspiraalboor.
achteruit. Kijk, dan pas je erin. Nee. Zo, even goed. Nou, dat doe ik niet. Dit is de snelle. Ik zal hem even langzaam doen, want ik heb toch het idee dat het langzaam. Kijk. Ik kan niet meer lezen hoeveel watt dat die is, maar ik neem nu even het tweede gat. Of het derde gat, even erboven. En nou heb ik hier een open structuur. En dat wil die niet. Dan gaat hij haken in het volgende gat. Dat is niet te handig. Dus dat heeft deze boor ook als nadeel, net als de speedboor, dat die kan haken in het andere gat. Dus dat is niet handig. Ik ga even kijken of ik hem kan laten zien dat als ik geen mal heb, hoe die dan boort. Het houdt ook niet over. Ik vind het behoorlijk. Dit is een hele nieuwe boor, dus dat ligt niet aan dat die oud is. En deze hapt ook in het volgende gat, dus dat heeft het wel als nadeel. Met die slangenboor heb ik een positieve ervaring. Dus ik denk toch dat die een beetje aan de botte kant is. Want dat ging altijd goed. Nou heb ik die boor, die Vormster boor gekocht. Er zitten zaagtandjes plus gleufjes. Dat is een Famag boor. En met een verlengstuk. Dat ga ik eens even kijken. Hoe dat nou boor. Dat gaat een stuk makkelijker. Die kan je wel sneller zetten. Omdat hij goed zijn krullen afvoert. En geen erg veel contact heeft met het begin, dat randje. En daardoor kan die branden. En deze brandt minder. Dus die kan je wel eens wat harder op zijn kop geven. Maar je moet goed opletten dat je hem iedere keer lost. Dus terughalen. Anders gaat hij vol zitten zoals de Zoboboor. En dan ben je de klos. Dan moet je er gaan slopen. Ik kan het wel. Even kijken. Dit is de Zoboboor van 20. Ik zal eens even die van 18 erin doen als vergelijking. Kijk, dat is dan weer van Verstoel. Je draait hem er zo in. En dan draait hij zich helemaal vast. En dan zit hier een paar gleufjes. Kan je een sleuteltje insteken. En dit in een houten bankschroef zetten. En dan kan je zo met het sleuteltje weer terugdraaien. Want daar zit muurvast dan. Je ziet dat hij sneller doet. Hij is echt
En nu zit hij vast, hè. Nu krijg ik hem dus niet meer uit. Dus dat zou je moeten afzagen en kapot moeten splijten om hem eruit te krijgen. Want je kan hem achteruit krijgen, hem er niet uit. Die boor zit vast. En als je hem lost, dan lukt het wel. Dus de duurste boor is wel de beste boor. En hij boort het makkelijkst. Alleen moet je opletten dat je die krullen afvoert. Kijk, hij zit vol. En kijk, nu krijg ik hem er wel uit natuurlijk, maar het is... Hij maakt een fantastisch gat, maar je moet hem iedere keer lossen. Nou, en dan hebben we de gewone vormstoel. Deze is ook van Vestool. Dit is een... Die voorste boor waar die snel brandt, omdat hij onvoldoende, hij heeft te veel contact met het, maar hij boort daardoor wel heel precies. Hij verschuift niet van zijn maat en dat heeft deze waarschijnlijk meer. Dat deze gemakkelijker, als hij twee gaten naast elkaar boort, dat hij zich verplaatst, dat hij niet op zijn plaats blijft. Dat heb ik voorbeelden van gezien op YouTube. Dus dat is niet mijn verhaal dat ik praat over wat ik gezien heb op dat filmpje. En deze kan je op zijn donder geven. Die kan heel wat hebben. Maar je ziet, deze kan met minder kracht. En hij voert goed af. Goed lossen. Dan kan je deze, als hij goed kan richten. Dit kan je weer niet met een mal gebruiken. Maar dan is deze het prettigste om te boren. Maar ben je niet geschikt voor een mal. Nou. Heel veel voor- en nadelen. Dat zie je maar weer. En dat moet je allemaal zelf uitzoeken. Dat is nooit... Kan je nu aan mij vragen... Wat vind jij nou de beste boor? Je zal het zelf moeten uitzoeken. En het risico moeten nemen als je een boor gekocht hebt of dat geschikt is voor jouw situatie.